Ja, we beginnen eigenlijk vooral in Dokkum. Want morgen dan verhoort de IJsselberg in Dokkum in een podium vol jazztalenten. Studenten van het conservatorium treden op samen met ervaren muzici. En dit alles wordt georganiseerd door Jazz Dokkum. Willy Bonny is een van de drone krachten achter Jazz Dokkum. En hij is hier ongeschoten bij u in de studio. Een heel goede middag. Ja, goedemiddag. Nou, je bent alweer een heel skoft bezig hè, met al je activiteiten omtrent de jazz in Dokkum. Ja, klopt. Ja, wat wie de aanleiding daarvoor? Ja, de vorige keer wist ik het niet, maar ik weet nou waarom Peter begonnen is met zijn Jazz Dokkum. Omdat te veel mensen tegen hem gezegd hebben, dat gaat je nooit lukken. Dus eigenlijk een soort van uitdaging. Eigenlijk, ja. Eigenwijsheid ook, ja precies. Dus hij is ermee begonnen en toen heeft hij op een gegeven moment mij erbij gevraagd van joh, ik heb bestuur nodig. Wil je in het bestuur komen zitten? En we waren aanvankelijk met 3 bestuursleden, nu zijn we er met z'n 2. En dat is voor het overleg wel af en toe heel makkelijk. Ja, want je doel is eigenlijk om al je activiteiten omtrent de jazz te organiseren. Hè? Ja, we wilden de jazz een beetje naar Dokkum toe halen. En ook de Dokkumers zelf een beetje jazz laten maken. Dus niet alleen passief het consumeren van jazzmuziek van anderen. Maar ook zelf maken. Ja. Dus we zijn ook begonnen met wat je noemt de jazzfabriek. Maar dat wordt ook besproken al in een ander programma van jullie. Dus dat laat ik hier even liggen. Ja, prima. En maar, hoe is het eigenlijk steld bij de jazz in uw regio qua muziek? Hoe populair is dat eigenlijk? Ja, dat is dubbel. De concerten die zijn niet allemaal uitverkocht. Maar we merken dus dat nou met de jazzfabrieken begonnen zijn. Mensen, de Dokkumers en mensen daar omstreken zelf muziek mogen maken op de dinsdagochtend. Dat wel heel goed loopt. Dus dat we zelfs aan zitten denken van of we eventueel moeten gaan uitbreiden. Of een splitsing maken van in de groepen. Ja, want nou is eigenlijk je doel dat je hem 1 keer per maand een activiteit organiseert. We doen 1 keer in de maanden met een echt in de naam. Doen we een jazzconcert op de laatste zondag van de maand. Maar elke tweede dinsdag in de maand, dus om en om, is er de jazzfabriek. En er komt een aanstormend talent uit Dokkum en omstreken samen om samen muziek te maken. Ja, dat is natuurlijk ook een heel mooi doel op zich. Ja. Morgen is er weer een van je activiteiten, of eigenlijk een optreden wat je hem organiseert. Ik zei het in de inleiding al, we houden in Dokkum in de IJsselberg. Wat stond er? Ik krijg morgen op het programma. Nou, dat is heel leuk. We zijn, een van onze doelstellingen was ook om aanstormend talent een podium te geven. En we hebben toen een jaar of 2, 3 geleden contact gezocht met het conservatorium in Groningen. En gevraagd van, joh, hebben jullie hele goede muzikanten? En toen zijn we doorverwezen naar Lars van der Meer. En die heeft voor ons een bandje samengesteld. Dat is een trio. En die hebben wat docenten erbij gehaald. En ook dit keer was eigenlijk de bedoeling dat ze zijn vorig jaar in Amerika geweest. Hebben daar wat heel leuk was. Want ze mochten in bepaalde clubs waar ze moesten spelen niet binnen. Ze waren niet oud genoeg. Oh, oké. Want Amerika is wel vrij streng. 21 jaar, dan mag je naar binnen. Maar zij waren jonger. En dus dat heeft nog wel voet in de aarde gehad. Maar ze kwamen dus bij ons spelen vorig jaar. Met een jetlag. Dat we zo vanuit Schiphol bij ons spelen. En toen hebben we al gezegd. Dus we kwamen spelen van, joh, als je Joris Stepen mee kunt nemen. Dat is jullie docent. Maar ook een uitvoerende artiest die heel veel gevraagd is. Die mee kunnen nemen. Nou, daar heb ik wel wat extra's voor over. Ja. Nou, die is meegekomen. En dit jaar nemen ze nog een saxofonist mee. Ja, en Joris Stepen, wat is zijn achtergrond correct? Hij is docent op het conservatorium en hij speelt de contrabas. De basis eigenlijk van elk jazznummer. Ja. Want de basis en dan leg je de muziek bovenop. En daar speelt hij. Ja, en Joris Stepen, dat is net de eerste die komt. Er komt nog iemand. Ja, dat is Tom Beek. Die vervangt. We hadden eigenlijk Conrad Herwig willen hebben. Die zou komen, maar zijn vrouw is helaas ziek. Dus hij kon niet naar Nederland komen. En dan is Tom Beek. Is een hele bekende, meer een sessiemuzikant. Die tenorsax speelt. Dus daar ben ik ook heel benieuwd naar. Ik heb wel wat dingen geluisterd. Dat vind ik heel leuk. Dus ik hoop dat een hoop mensen komen luisteren om te kijken of ik gelijk heb. Ja, want morgen daar kan men die dat optreden zien. 3 uur. 3 uur in IJsselberg. Men kan er gratis naar binnen? Of nee, dat is. Dat was maar zo'n feest, joh. Nee, je kunt kaartjes kopen. Liefst gewoon online. Gewoon Jazz Dokkum intikken en dan ticket. Je kunt ze ook aan de zaal kopen. Maar wij hebben liever dat je ze gewoon thuis al besteld hebt. Want het levert ons extra werk op om ter plekke de kaartjes nog te downloaden en te laten betalen.
Ja, dus morgen vooral 3 uur dus in Dokkum, in IJsselberg. Men kent dat gewoon hinnen. En ik neem nog even de website. Dat is jazzdokkum.nl, is dat hè? Ja, maar Jazz Dokkum, en daar kom je altijd bij ons terecht. Daar kom je altijd op het goede adres te wonen. Nou, een heel veel succes met je activiteiten. En wellicht tot de volgende keer. En als je thuis blijft, hij ongelijk. Zo is het.